slechte tijd. Ja. Dus ik denk wel op een keer, kom maar met. Hier zit alles in, hè. Hier zijn allemaal kersen. Die maak ik in de kast klaar. Hier zijn allemaal dingen, wasdingen, toiletpapier, wat ik verzorg ook nog. En lampen. Maar ik ook best kijken, dat maakt niks goed. En dat is voor de eindtewassen, voor de coronatijd. Die flesje. En dan maak ik eens de kas open. Gezien? Ja. Maak ik eens de kas open van de kersen. Ik heb er 13 soorten. Wow, 13 soorten. Wie lang moest een noveenkaars ook al wel laten branden? Die brandt 9 dagen. 9 dagen. Ik heb ook al eens gehad dat ze 10 of 11 dagen branden. Dat is ook toevallig geweest. Heeft dat dan met de samenstelling van de kaars te maken of zo? Ik weet het niet, maar 9 dagen branden die. Oh, Ik kijk heb er ook toch. hier een keer zo zoeken. Papa Pio. Oh, Patopio. En als die leegste, die rie, daar zet ik nu erin. Hè. Hey, en de noveenkaars kunt ze overal zetten waar ze maar wils? Ja, ik heb hem toen direct op de aanrecht staan. Oké. En die doet bij je, de veenhouten, op de slaapkamer en dan brand ik die de veenkaars. En bij het letsloos opbranden na 9 dagen. Okay. Dat moet kennen, hè. Ja, moesten hem niet ook op laten brennen? Ja, eigenlijk wel, maar ik maak ze maar goed. Anders, dat kent ook. In verband met brandgevaar? Ja, maar als ze op de aanrecht zet, dan hoeft dat niet. Hè. Oké. Dat heb ik van de mam geleerd. Ja? Ja, dat was een heel gelovig mens. Oké. Het feit dat die man een heel gelovig persoon was, heeft dat er iets mee te maken gehad dat zich kuster geworden is? Ja, Ja? de mam, die had ook in de kerk gewerkt. En de pap wordt doorgegraven in de Munstergelijn. Dus dat heeft met de kerk te maken allemaal. Hè. Ja, En stoken was dat vroeger met kolen. Je hebt dat nog gedaan. in de kerk. In de kerk was vroeger met kolen stoken. Om het warm te krijgen. Ja, zweentjes. Boah. En ging ze wel eens mee met pap? Ja, maar dan kwam ik dik achterna. Ik kwam een vriendje. En dan maakte dan, ja, de pisloos, zeg maar. Ja. En dan kwam er een slopen te reek. En voor de kerk af. Ja, jong dingen. Ja. Jongensstreek. Ja, kattenkoord. Ja. Maar vond ze dat niet spannend vroeger, dat die pap de overledene deed begraven? Nee, we waren zo'n mensen, hè. En als ze dubbel graaf, houdt ze dan, hè. En dan zag ze hem neer van worden aan het zoeken. En als ze dan in het doodskop vond, dan smeet er die omhoog en dan wisten we, daar zit er. Ja. Dus dan ging ze gewoon kijken en als ze ergens een hupje zand boven de grond vliegen, dan wist ze wel pap Ja. worden. Dat waren de kleine mannen. Goh, ja, we zien allebei niet zo goed. Nee, Hè? nee. En dit is de Gotthardus. Er staat een ding van, heb ik er een reliquie bij me vanmorgen. Dat werd na de 5e mei werd hij vereerd. En dat is ook voor kinderen en alles. Voor de Gotthardus-zegening. En daar heb ik hier ook kersen van gezegend. En hoe bedoelt ze voor kinder? Als het met kinderen gaat is met of kinderen, dan komen kinderen dan met de kermis, smiddags. Dat is toen niet meer. Dat was het beginnen. En is de coronatijd gekomen, is alles misgelopen. En die waren dan daar bij dat beeld en dan stoken ze kersen aan. En dan worden ze gezegend door de pastoor. de kinder? Ja. Ah. Want volgens mij gaat hij wel goed, of niet? Want ik zie dat door toch wel een aantal van weg zien al. Ja, dat gaat goed, ja. Want wat is de allerpopulairste noveenkaars? Ja, die geef ik niet weg, die houd ik voor mezelf. Het heilige hart van Jezus. En de heilige Judas Thaddeus, waar ik goed als een kerst moet. Daar ben ik zo aan gehecht. Daar heb ik ook een veen van, hè. Liggen achter. Die houd ik voor mezelf. En dan breng ik die op. Steek er 2 jaar per keer. Maar dat is toch niet de Judas de Jezus hij vergooien? Nee. Oh.
Dat is eigenlijk, die hebben ze ook in Zuid-Amerika ook, hij wordt er vereerd, hè. Mexico en vooral. En waar staat Judas Thaddeus voor? Ja, dat weet ik ook niet, maar het is wel een noveen voor. Oké. Hey, dat er nou een Franse pastoor komt eigenlijk, hè? Ja. Wie gaat ze door mij communiceren? Wie is die in Frans, Ger? Ja, ik heb Frans geleerd van, ik heb Kokkelner geleerd, dus ik ken een beetje. Oké. Ja, Dus als ik voor pastoren de mise en place wil doen, dan lukt dat. ja, Tafeltje duikje. ja. Verheugt ze dich erop? Dat is bij mij is dat allemaal vreemd, dat wisselen zo snel allemaal, daar werd ik nerveus van. Hè. Verandering is niet Ja, altijd... want we hebben 2 pasteurs gehad, die zijn weggegaan en Ja. nu 2 kaplons. Ja? Ja, dan gaat die ook weg. En die hebben hier niet lang gezeten, hè? Nee, Oh. en dan ben je toch met bezig, ja. Ja, want dat is nou weer even spannend, hè? Ja, Of dat is klikt. ze gewend. Ja, Een Fransman en een Argentijn. Argentijn, ja. Ja, die zitten al langer hier, ja. Die hebben gestudeerd hier. Ja, ze komen tegenwoordig uit alle windstreken, hè? Ja. En dan zeggen ze een keer, jij het gesleten, dan zeggen ze tegen mij, kijk eens keer voor, wie heet dat, voor dingen te maken, moskeeën. Zeg ik, nee, dan kunnen we het niet, zeg ik, dan komen ze wel weer terug. We nu dat is die is slecht. En als ze goed deze voor de lu, Ja? dan komen ze ook. Oké. Dus die has hoop voor Ik heb hoop. het kerkbezoek Ja, ik in heb de hoop. toekomst. Oké. Hoop is iets moois, hè? Ja, Hoop moest ze Ja. koesteren. ja. Kom, we lopen weer even terug. Wietpreuven, hè. Hey, trouwens, Probleem. ik neem aan dat Sticht dat wel gevolgd is, de conclave, of niet? Nee, ik moet zingen. Het kiezen van... Oh, ik Ik moest moet zingen zingen. bij het kerkhoor. Nee, maar daar is het toch wel min of meer Beetje gevolgd. Een gekregen, beetje ja. gevolgd. Dus, Ja. wat vindt ze? Dat was wel een verrassing, hè? Ja, De maar de neerpoos. jonge man hebben we wel nodig pas. Ja, 69 is, hè? Ja, Dus dat kan nog even mee. ja. Wat denkt ze? Ze zeggen dat het een bruggenbouwer is, hè? Die ook mensen kan verbinden. Ja, dat ook Franciscus ook, hè. Ja. Dat is goed eigenlijk, hè. Ja, die was wel gecharmeerd van Franciscus als paus. Ja, echt. Dat heb je toch gespeeld in de optocht voor de carnaval. Hou me verkleed als paus. En dan hebben we erop geschreven, voor, de paus op de bush. Met een enorme scootmobiel. En ik zat erachter met een dingenwegeltje. Een auto met vastgemaakt. Een aanhanger, Ja, ja. Zo. ja. Oké, dus de ene zo op de scootmobiel en de zo in de aanhanger. Ja. Dat was dan de pausmobiel. Ja, en ook een zeebus, ja, dat dicht nu zeggen. En zo. Dan zeg ik, alaaf. Volgens ze wel fijn. Ja? Ja. Oké. En was dat gewoon water of was dat gewijd water? Nee, Nee? gewoon water. Hè. Oké, gewoon water. Kun je het maken, zo gaat dat. Nee, maar heeft ze er reacties op gehad? Ja, volgens ze leuk. Ja? Ja. Dat is ook een humor verbindt ook, hè? Ja. Dus ik denk dat Ludo wel mij kunnen glimlachen als Ja. de kuster Ja. zien als Ja. paus. Ja, hou ze niet verwacht. Nee. Echt niet. Hij heeft geen reactie hoe het Vaticaan staat gehad? Nee, echt Nee? niet. Oh. Hoe lang denkt ze dat ze dit nog... Dat had ik neerval, denk ik. Ja? Ja. Maar het is wel dingen dat ze ziek is. Hè. Ik moet nog gedotterd worden in de benen. Oh, bij de benen, dat ligt ze even gestrood. Dan moest ze dan zoeken dat ik dat even wilt. De vrouw had in de coronatijd, heb ik 4 weken dacht dat ik doodging. En het zie de honneurs waargenomen. niet. Die vrouw. Ja. Ja, we moeten zo'n reden helpen, Bas. Hè. Ja, maar wie krank was ze toen? Ja, corona, ik heb al de CPD, ja. Ik dacht dat ik doodging, echt. Ik zeg, ik ga kapot, zag ik, lag ik in het bed. Echt, het was heftig. Maar ik heb nog maar 60%. Longcapaciteit. Ja, dat is weinig. En vooral met slecht weer, dan merk ze toch wel en mistig en zo. Mhm. Ja. En dan heeft die vrouw de zorg gehad om dich, Ja. waar het heel slecht mee ging. En dan had ze ook nog 4 weken lang Ja, die hier taken de kerk, overgenomen. ja.
En je deed ook de kerk poetsen ook, dus dat zit een beetje erin. Kijk, kijk. En du bent van Münstergeleen en die Ja. vrouw is van? Van Koningsboes. Oké. Dus dan ben je die tegemoet gekomen door? Nee, die is hè? er meegekomen met de fiets. Ik woonde in Zittert. Ja? En die woonde een keer op stap geweest. Dan zei ze, kom ze weer terug? Ik zeg, nee. Ja, zeg ik. Maar ik ben nooit teruggegaan en ik ging mijn kostuum moeten zoeken. Met de man. En dan belde de broer of zei, er is een meisje voor dich. Hier was ze met de fiets van Koningsboes afgekomen. Dat was liefde, hè? Dat was liefde. En wie lang geleden? Ja, we zijn 40 jaar getrouwd. In 384. En dan gaat het gelukkig. Ja, een huwelijk gaat met zichzelf, dat gaat op en af. Hè. Ja, ja. Dan worden de oma Roze schenen maar... Roze geur en maneschijn. Roze geur maar. Maar goed, je ziet nog samen. Ja. Hè?